Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Wieda Vermogensbeheer. Welkom bij een nieuw Cambuurjournaal. De volgende wedstrijd is die in Jong Ajax op Manje te doen op sportcomplex De Toekomst. En Cambuur zal winnen matten, want de concurrentie het pakte al je punten. En dus matten de Ljouters mij het eigen op streekrucht de promotie en resultaat hellen in Amsterdam. Dat doet Cambuur in alle gevallen zonder de onvierder. Mark Diemers, hij pakte zijn 5e gele kaart verleden weekend in Topos en hij is schorst. Hoe zal Henk de Jong dat oplossen? Normaal vertel ik het je bijna altijd. Maar ik moet eventjes straks even afwachten hoe het gaat met de blessures. Maar daar komt gewoon een oplossing. Hè. We hadden vaker met spelen, we 2 keer zonder Mark sinds hij hier is. Hè. Dan hebben we 1 keer 6-0 gewonnen en laatst nog een keer. Dus nee, dat lost ze wel op. Ek qua leidersfiguren zeg maar, op het veld. Want hij is natuurlijk iemand die de groep bij de hand neemt. Waar maakt er dat dan nood van? Dat is waar ik naar zocht. Dat was nog vreemd. Er mag niet veel. Dat is juist het oeral. Het is tegenwoordig is het volle stiller en rustiger. Maar er is niet veel mensen nodig die de boel regelen, die het scherp zetten. En dat kerst wij dol heel vol van oude kant ben wat erop, om iedereen maar bij de les te houden. Maar dat maakt eigenlijk niet veel tik. Nou, daar hou ik rekening mee in de monta. De volgende weekend stiert Jonathan Afolabi in de spitspositie. Maar hij had er weer een concurrent bij. Want Jerdy Hilterman is hersteld van de schouder die uit de kom gier een aantal weken geleden. En hij zit weer bij de wedstrijdselectie. Nou, maar stek die 30 minuten ken. Zei iets. Die kennen net helemaal. Maar die kent 30 minuten. Dan kan de volgende week 44. Samen als het zijn. En dan krijg je meer mogelijkheden. Die schouder, dat is echt weer heel nog leer. Ja, dat is vlot gang. Zo, dat we even adrenaline dat hij er weer in vliegt, dan verneemt nog niks. Maar later komt het natuurlijk wel. Hè. En hij maakt erin, maar normaal zit je 5, 6 weken voor. Hè. Waar hij van met 2 heel 3 weken weer erbij. Dus het gaat super snel, je kent het sneller. En dan weer deze weekend nog contractnijs in Ljouwert. Want de clubtopscorer Remco Balk, hij zit ook komend seizoen onder contract bij Cambuur. Hij heeft een optie in zijn contract dat Cambuur eenzijdig lucht koer. De club had dat dien. Ja, ik voel me wel echt heel thuis hier. Ik vind het gewoon een mooie club, goede supporters. Nou, nieuw stadion ook mooi. Dus als ik volgend jaar hier blijf, vind ik ook zeker niet erg. Want het is gewoon een hele mooie club. En inderdaad huis gekocht, dus ik voel me ook wel echt thuis hier. Hoe kijk je naar jouw seizoen tot nu toe? Natuurlijk slecht begonnen zelf ook. Voor mezelf ook. Ja, nog natuurlijk een paar keer op de bank gezeten. Maar daarna toen eindelijk een keer gescoord tegen Eindhoven. En toen ging het wel los. En ik denk dat het nog echt wel veel beter kan hoor. Ik had ook nog wel veel meer kunnen scoren en ik wil nog veel meer assists geven. Maar we zijn nog niet klaar in ieder geval. Nee, waar zit die verbetering qua spel in? Waar kun jij nog winst behalen? Ja, wat ik zei, gewoon ik wil veel meer assists geven. Nog bepalender zijn eigenlijk. Want ik heb ook echt wel wat kansen gemist. En ik vind dat ik gewoon nog meer moet scoren. Mark Diemers is er net bij, maar datzelfde geldt voor Jonathan Afolabi. De spits is net fit genoeg. Extourla Ottersen ontbreekt. Hij wordt vervangen door Thomas Galvez op linksback. Rulke wordt de spits en daardoor komt Nati erbij op het middenveld. Kieftenbelt is de vervanger van Diemers. Op sportcomplex De Toekomst met Cambuur on de bak zien de talenten van Jong Ajax. En er binnen een aantal spelers bij die het ek al wel eens voor het eerste spelen hebben. Zoals Disse, Bonida, die het Mercera opziekje kent. Jouwt de bal mij onjetten. Dit is een mooie aanval met het schot van Sean Steur. Maar dat kind pakt weer toch Thijs Jansen. Het eerste gevaar in de wedstrijd dus voor de Amsterdammers. In die eerste helte die het ijs het onchen net wurg wie. Kwale kansen en dat wist bij de clubs wel onvallen willen. Hé, waar hebben we daar? Erik ten Hag, trainer van Ajax onder oren en van Manchester United. En een goede bekende ek van Cambuur trainer Henk de Jong. Ten Hag, die zal het net warm krijgen. Nee, dat is juist al. Hij krijgt het net warm van die eerste helte. En daar maken we hem gelijk in Jan. Want het is dus van beide kanten net al te best. Een jaloere speler. Cambuur nog altijd net op goal van Jong Ajax ketten. En de Ajaxiden, ja, die hebben iets meer onvallende intenties. Hier is het Steur, maar de voorzet op Kona doel.
Goeie verdediging in de actie daar van Galvez. En dan maar een beetje gelok komt de bal in de handen van Jansen. Maar op een eigen mogelijkheid dus voor de thuisploeg. Konadu, hij maakt dit weekend zijn eredivisie debuut voor het eerste van Ajax. En nou dus dicht bij de openingstreffer. Cambuur dan voor het eerst in de buurt van de goal van Ajax-keeper Reverson. Via de linkerkant. Pauwels mij de actie, Boetnom. Nou, paas is wat de hut. Al door Remco Balk, dit heel aardig. Is dit een overtreding? Dat is dan de vraag. Het schot van Kieften belt je door. Maar Remco Balk leidt daar op de groen. En die vreegt hem aan of dit geen strafschop is. Klee roept die de skiertzuchter wollen net on. Maar als dit zo just, dan hier dit een strafschop wezen matten. En dan is Cambuur Dupierre. In de tweede helft 0-0 dan nog altijd ertussen staan. Goeie sliding hier van Matthias Natti. Die ten kans in liet het van Cambuur. Pauwels, de man die het uit vorm is, doet dit heel aardig. En daar wie Cambuur dicht bij de openingstreffer. Maar het schot van Pauwels in de onderkant van de Lotte. Hij mij daar misschien net in topvorm wezen, maar dit tot hij heel aardig. Wat scheelt het? Centimeters. Nog geen minuut later aan de overkant Jong Ajax. Waar Oekwoe hier in balbezit komt. Dat is de man van Pauwels. Die zit helemaal vrij. En die zet Jong Ajax op een 1-0 voorsprong. Dan is het dus in een minuut tiert van zelfs de latterijtje naar 1-0 even te komen. En Pauwels die zit hier net op te letten. Van Mullum komt via zijn talent. En dan is het om Precious Oekwoe net zijn ingewikkeld om de 1-0 binnen te zitten. En Sa shut Cambuurtje en even te staan aan. Dan wordt er wisselen. Hilterman erin. Kaskili erin. En Hilterman, daar is hij. Hij zit voortendadelijks op het goede plak om de staan weer in liekwicht te zetten. Even Kusjen, de vrije trap van Natti. Boeten spul, Soert dan voor Nieling wezen kennen. Nou, daar liep het net op. Hier Nieling die het hem rekt. Hilterman die het hem binnenwerkt. Dit is heel dreig te Sjen. Het roekt wel een beetje naar Boeten spul. Ja, ze is het maar. De skiertzuchter en de assistent die hebben dat net constateren. Dus keert het doelpunt terug. En is het 1-1. Cambuur dat dan op jacht gaat naar meer. Cambuur wil 3 punten. Want het weet dat het die wil broeken kan in de strijd om promotie. Hier is het Mercera met de voorzet bij de eerste peel. Hilteman met het hakje. De bal blijft dan lezen. Is het Balk die hem erom leidt. Michael de Leeuw. En dat schot wordt blokt. Daar wie de Leeuw dus dicht bij de 2 van Cambuur. Maar de Leeuw dus, die zet het terug, die zet het druk. Die spelen hier voor de overwinning. Nicky Soeren krijgt hem hier goed mee. Maar het is Reverson die het redden kan. En dan wordt het wat onvriendelijk. Met Balk, met de Leeuw en met Reverson. Maar uiteindelijk rint het al hier met een Cicero. Een goede terugzetten hier van Nicky Soeren. Die alleen nog in een lastige hoeken stiert om de bal goed op een goal te krijgen. Daar toch geen doelpunt. Daarvoor die kans van de Leeuw. Hij krijgt de bal voor de voeten van Balk. Hij doet het in principe wel aardig. Alleen nog leider nog een Ajax-verdediger. Aan de andere kant de vrije trap van Rijkhoff. Die komt dan nog in de peel. Dan had Cambuur geluk dat hij daar net nog binnenvalt. Hij wordt onrekken in de morgen. En gaat dan in de peel. En dan komt Cambuur dus echt nog goed voort. Want er hier Jong Ajax samen nog de 2 meidje kennen. Een iepe slotfase waarin het dus beide kanten opgaan kan. Hier Alhaft. Hier van de oren invallers. Komt naar binnen. Romt er voor het schot. Maar de goede redding van Reverson. Die het voorkomt dat Alhaft Cambuur naar de 3 punten zit. Even later een hoekskop. Bal komt voor bij de eerste peel. Bloed lezen. En die keert Ekma krijgt jonken. Het wie een Ajax-verdediger die hem als laatste rekken. Verschuren zat de Sjen. Maar hij gaat er net in. Hij wil er net in. Dan zitten we in de absolute slotfase. Kan het dan nog is de vraag van Cambuur. Dit is Hens. Dat bij terugkeren. Dan is het een overtreding van de Leeuw. Die krijgt de gele kaart. En dan is de frustratie grut bij Cambuur. Dat valt goed te begrijpen. Want er waart Hens maken terug Jong Ajax. Cambuur hier een vrije trap krijgen matten. Maar in steede ervan de gele kaart van de Leeuw. Het is het laatste van de wedstrijd. Die dus eindigt in een leaguespul. En dat is een resultaat. Werd ze bij Cambuur, nou, wil maar Libje kennen.
Ja, ik denk dat dit aan het einde van de rit was een heel belangrijk punt was. Dit weer een wedstrijd die verlenen we in het begin van de competitie en ik in het midden verlenen we deze wedstrijd. Dan weet je niet laatst dan weer 2 worden. Ja, en nu gaan we zelf voor de 2 en hebben we de kansen erop gaan. Ja, het kan alle kanten op. Maar ik denk dat wij wel op een gegeven moment qua kansen wordt het meeste recht op een overwinning in. En ik vind een zuivere panel is dus onthuld in de eerste helft. Dat juist op 50 meter afstand juist dat een panel is. Ja, dat is echt zonde. Ja, ik ben natuurlijk wel blij dat ik een doelpunt heb gescoord, maar het was fijner geweest als je een doelpunt scoort waardoor we winnen. Ja, wat je zegt, 7 verspeelde punten. Kun je me eens beschrijven? Want ik moet zeggen, ik dacht eerst dat Nielingen maakte. Ja, het is een gestolen doelpunt. Ja, het is geen hele fraaie, maar voor mij fijn en ik denk dat Nielingen hem ook wel gunt. Want de voorzet van Natti uit die vrije trap werd eerst door Nielingen op goal gewerkt en hij was erin gegaan, maar jij tikte hem nog aan, was het zo? Ja, dat klopt. Ja. Dat is een heel vies doelpunt. De concurrenten die wonnen al dit weekend. Ik Dordrecht wint Joen. Jim pakken een puntje, maar toch speel ik bij die kist er goed maar lipje. Ja, ik ken je voor mijn leven. We staan op 4 punten van Dordrecht. En voor mij is nog een halve wedstrijd. Maar dat ben een hoop punten. 33 ga ik voorgeleerd. Exact. Cambuur op het 5e plak in de eerste divisie. Met 46 punten uit zo'n 20 wedstrijden. Even staan op plak 2, dus 4 punten. Maar we jennen het van Henk de Jong. Dat kind nog makkelijk goed maken worden. Volendam is de koprenner. Die hebben wel wat marge. Met 4 punten voorsprong op Dordrecht. Onderin is Vitesse nog altijd de hikkersluiter. Maar ze stenen wel lang omlet in de pluspunten. Ontzag via dit Cambuurjournaal. De volgende wedstrijd is Vreed Tuustjen VVV Venlo. En dat betekent dat wij er op sneu weer binnen. Ontan! Het Cambuurjournaal waar mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Wieda Vermogensbeheer.